Welkom terug bij Boxing Stars voor de partij bij de mannen lichtgewichten. In de blauwe hoek Farouk Özgünes, 1,73 meter en 72 kilogram. En in de andere hoek Sieg de Donker, 28 jaar, 1,83 meter, gewicht 77 kilo. Gecoacht door Farid El Ouari. Sieg, Farouk, ik sprak met beide van jullie in de kleedkamer. Ik verwacht van jullie een sportieve wedstrijd. Bij het stop niet meer slagen, bij de break een stap achteruit. Ik wil geen slagen zien in de nek, in de rug of te laag. Oké? Good luck. Touch gloves. Mondstuk. Eerste ronde. Ja. En dat is al meteen raak. Stop. Nee. Kom eens hier. Zo niet slagen, zijn slagen dat je moet geven. Niet duwen, oké? Rustig blijven. Terechte opmerking van de scheidsrechter van de wielen. Dat is... Iets te agressief. Ja. En Farouk is in de verdrukking geslagen. Ja, moet daar rechter nemen en terug. Uppercut. Ja, dat is keihard. Keihard. Niet vasthouden. Farouk moet proberen met de infighting dichterbij komen, want hij moet die nadelen overbruggen. Ja, zeer moeilijk wordt en het voor hem. voorlopig lukt dat niet zo goed. Rustig blijven, niet vasthouden. Dat is gevecht. Impulsief, allebei. Farouk krijgt niet eens de gelegenheid om in dekking te gaan. En hij heeft in het voorbereidend filmpje wel gezegd dat hij frontaal bokst, maar dat zie je hier niet. Hij probeert weg te duiken. Ja, weinig zuivere slagen tot nu toe. Van alle twee. En te laag met het hoofd van Farouk. Ja, maar Sieg maakt zijn bijnaam wel waar. Bulldozer. Niet moe, wil niet eens gaan zitten. Heb alles onder controle. Jij bent baas. Hij is bang voor u. Je ziet het toch? Hij is bang. Rustig. Rust, maakt u niet moe voor niks. Het is een vechter. Rustig zijn. Laat die komen, maar bukt u niet. Ga maar naar boven nu. Hij komt helemaal. Dus hij is helemaal binnen bereik. Hij benut zijn lengte totaal niet. Dus werk met die jab achterste hand. Oké? Kijk, hier zien we ook nog eens een keer in de herhaling. Farouk is bang. Ja, en is ook zeer vermoeid al. Hij is zeker bang. Ja, waarschijnlijk een beetje op zijn adem getrapt. Want totaal gedecontacteerd zou hij veel meer weerwerk kunnen geven. Maar dat gebeurt dus niet. Hij heeft zich een beetje laten overdonderen. Een beetje verrast van het... eigenlijk, ja, bij de eerste 10 seconden al. Het jonge geweld. Tweede ronde. Farouk nog niet helemaal hersteld, zie je. Hij snakt nog naar adem. Hetzelfde probleem weer. Bokst te weinig achteruit en verwaarloost volledig zijn dekking. Nee, het is weer een duw. Geen slag, een duw. Geen klap, nee. Dat is een duw. Handschoenen afkuisen. Ja. Niet duwen, hè? Hij duwt de hele tijd, hè. Zie je, hij moet meer slaan. Ja, was goed. Mooie linker. 1, 2, ja, linker jab, linker direct, zuiver. 6, 7, 8. Alles goed? Dit wordt een moeilijke avond voor Farouk. Ja, zeker. Hij slaagt er niet in om in het gevecht te komen. De regie wordt volledig welgenomen. Dat was wel een goede linkse van Farouk, maar die was meer per toeval. Zwaar geraakt. Ja, bloedneus. Bloedneus. Vecht dapper terug, maar zonder enig overleg, zonder enige techniek, zonder enige tactiek. Het is een zeer ongelijke partij. Farouk helemaal in het defensief en Sieg gaat weer op zijn tegenstander los. Oei, wat gebeurt daar?
De coach van Farouk gooit de handdoek in de ring. Terechte beslissing, denk ik. En dat betekent meteen ook een zege voor Sieg de Donker. Waarom niet? Nee. Hij loopt dus gewoon omver. Maar je ziet vanaf de eerste seconde heeft Sieg eigenlijk dat gevecht naar zijn hand gezet. Farouk wilde eigenlijk nog doorgaan en begreep aanvankelijk niet hoe dat in elkaar zat, waarom zijn coach de handdoek had gegooid. Maar ik denk dat het een juiste beslissing was. En al bij al, ja, het was misschien niet de allermooiste partij, maar dat kan in de boksport gebeuren. De winnaar is, na technisch KO in de tweede ronde, Sieg de